Weet jou wat dit is? Helemaal niet. Nou, kan ik je vertellen, dan komt u Den Haag weg. En die man die is bij de drukkerij geweest. En dan maakten ze vroeger, de advertenties moesten namelijk lettertjes. En zo maakten ze de breedte, hoe breed dat die was. Het is wel heel iets speciaal. Iedereen brengt wat ik normaal gesproken nooit weet wat het is, maar heel apart. Je ziet het nooit haast. Het is echt van vroeger nog dat het met de hand zet werd. Ja, ik ben er niet mee begonnen, maar mijn vader. Mijn vader reisde vroeger op de kermis. En dan hadden ze het 's winters heel erg zwaar en dan kochten ze wel eens handel. En toen had mijn mama en papa eerst in een Austraat een antiekwinkeltje gehad. Maar toen mijn moeder overleden was, toen werd het te veel voor hem, konden het niet. En toen is hij hier weer teruggegaan naar zijn oud huis, dat is dus dit, op een Steendam. En hij verzamelde alles. En toen op een keer, dat is nou 8, 9 jaar terug, toen is dit helemaal afgebrand. Dus hij was al zijn spullen kwijt. Ja, en hij was al 80. Heel verdrietig allemaal. En toen hebben we het weer opgebouwd dit. Bijna klaar. En mensen die vonden het allemaal zo erg dat mijn vader zijn spultjes kwijt was. En die brachten af en toe allemaal spul binnen. En zei van nou doe het maar weg. En dan zien we wel hoe het komt. Dus zo is dit begonnen. Dat was je leven dit. Hier leefde hij voor. Het is hier altijd druk, hè? Het zit hier altijd vol. Nou, maar dit is echt altijd gezellig. Toen mijn papa en mama hier woonden, kwamen hier ook altijd mensen. Zaten ze hier in de achterkamer bij de tafel. Ja. En dan, mijn vader zijn grootste vriend, dat was Jopie Huisman, de schilder. Want die zat in die 's winters zat hij in die handel en dan kwam er het hier weghalen. En dan zat er bij mijn vader en moeder het koffie drinken en wat warm eten. Mijn moeder mocht graag vis bakken. Nou, dat vond hij dan altijd prachtig. Maar ja, hij er niet meer. Mijn vader was, toen hij dat hoorde, was er natuurlijk hartstikke kapot van. Maar ja, het was een van zijn beste vrienden. Ja. Ik ben nou gewoon de tweede generatie. En mijn dochter is als de derde generatie die hier komt te wonen. Ja. En daar ben ik super trots op. Ja.